Dit is Maurits Schaap. Hij wordt op 22 augustus 1993 geïnterviewd door zijn zoon. Maurits is een man met een groot verhaal. Hij zal onder meer vertellen hoe hij als Joodse onderduiker de oorlog heeft overleefd. Met zijn vader en broer zat hij ondergedoken bij de familie Naaien in Axel. Op 19 september 1944 wordt Axel bevrijd en komt aan zijn onderduikperiode een einde. De maker van deze beelden filmt de bevrijders die door de Noordstraat van Axel trekken, op weg naar het front. Niemand wist dat in het pand dat hier wordt opgelicht 3 Joodse onderduikers zaten. Door bemiddeling van de burgemeester van Terneuzen krijgt de familie Schaap een huis aan de Dokweg, nummer 22. Ze zijn er wel bevrijd, maar kunnen niet terug naar hun huis in Rotterdam. Daar is de oorlog nog niet voorbij. Het militair gezag vraagt Maurits filmopnamen te maken van het bevrijde Zeeuws-Vlaanderen. Met Pet, de vader van Maurits, Salomon Schaap, en links zijn broer Lo. Maurits heeft het zelf allemaal gefilmd, want dat was zijn grote passie, filmen. Zijn filmcamera was een van de belangrijkste bezittingen die met hem de oorlog overleefde. De komende afleveringen alle aandacht voor de documentaire die Maurits maakte over het bevrijde Zeeuws-Vlaanderen. Maurits heeft voor ons daarmee een indrukwekkende documentaire achtergelaten. De film begint met vredige beelden, opgenomen voor het begin van de Tweede Wereldoorlog. Het bruisende Middelburg op een donderdag. Dan met de boot naar Zeeuws-Vlaanderen. Rond 21 september 1944 is heel Oost-Zeeuws-Vlaanderen bevrijd en trekt Maurits Schaap erop uit. Duits luchtafweer. Een geallieerde Sherman tank. Midden in het landschap, in de buurt van Sluiskil, een neergestort vliegtuig. Een ambulance van de geallieerden. Een treinonderstel bij Sluiskil, achtergelaten door terugtrekkende Duitse troepen. Het was een rijdende kazerne. In de volksmond kreeg deze trein later de naam de Goudtrein. In de trein bevond zich onder meer ook een compleet ziekenhuis. En de achtergelaten medische spullen waren zeer welkom. Het verhaal gaat dat deze trein door een sabotage van een Belgisch spoorwegman op een dood spoor was beland. Op de trein reed ook een kanon mee, de K12, met een loop van wel 30 meter en een bereik van 85 kilometer. Elders beelden van Zeeuws-Vlamingen die het ruimen van het puin ter hand nemen. Zorgvuldig wordt alles gesorteerd, want wat nog maar enigszins in goede staat is, wordt bewaard voor de wederopbouw. Echt alles is kapot en buiten werking. Beelden van reparatie van de waterleiding. Op diverse plekken, gewoon in de berm, graven van gesneuvelde militairen. Hier liggen Canadezen, allemaal gesneuveld op 28 oktober. Zij zullen later herbegraven worden in het Belgische Adegem. Een pijnlijke herinnering, zeker voor onze filmende Maurits Schaap. Restanten van een opgeblazen brug. Dat de geallieerden zich hierdoor niet lieten tegenhouden is te zien aan deze zogenaamde Beliebrug, door de Polen aangelegd. Het is de Gdynia-brug, vernoemd naar een Poolse stad, een belangrijke schakel voor de geallieerde troepen. Klaar voor de bevrijding van de rest van Zeeuws-Vlaanderen.